Wat een record, toch? Met, wat is een Wicked Game? Is iets van 3 minuten lang of zo, hè? Nou, niet 3 minuten. Pak een beet, 50 seconden waarschijnlijk. Maar goed, nog steeds heel knap. Jocko Vonhoff is de voorzitter van MKB Nederland. En die is hier te gast bij Omroep WNL. En het wordt nu laat. Jocko, goeienacht nog steeds. Dank je, nog steeds. Ja, nog steeds. En dat het maar zo mag blijven. Sinds afgelopen vrijdag is het zomerreces van de Tweede Kamer begonnen natuurlijk. Wat heeft de politiek het afgelopen seizoen voor elkaar gekregen voor de MKB'ers? Er is ontzettend veel gebeurd. Maar puur voor de MKB'ers, daar blijven ze wat mij betreft nog een klein beetje achter. We hebben natuurlijk een paar hele grote dingen gedaan. Een pensioenakkoord gesloten. Mm-hmm. Er zijn afspraken gemaakt over het klimaat. Maar wat dat nou allemaal precies gaat betekenen voor een MKB-ondernemer, daar zijn we nog niet helemaal achter. Dus daar zitten we ook wel stevig bovenop. Ja, is de politiek daar al achter? Volgens mij ook niet echt, hè? Wat ze nou precies inhoudelijk willen. Nou, ik denk dat ze politiek wel de boel bij elkaar hebben. Dus dat ze het politiek wel hebben opgelost. Maar wat dat nou de effecten zullen zijn, ja. Dus wat een MKB-ondernemer daar nou voor gaat meemaken, dat vraag ik me heel sterk af of ze dat wel snappen. Ja, precies. Even voor de leken onder ons, wat valt onder MKB? Ja, die discussie hebben we de laatste tijd heel veel. Maar eigenlijk 3 soorten bedrijven in groepen. Dus bedrijven van 1 medewerker alleen tot zeg maar 10 medewerkers. Dat is dan klein. Midden, dat bestaat uit 2 groepen. 1 groep van 10 tot ongeveer 50 medewerkers. Dat zijn zo'n 50.000 bedrijven. En dan heb je nog 50 tot 250 medewerkers. Daar zijn er zo'n 9.000 van. En in totaal heb je dan over zo'n 400.000 bedrijven in Nederland. Dus ZZP'ers vallen ook onder MKB? Nee, ZZP'ers niet. Ja. In ieder geval niet in deze definitie. Uiteindelijk vind ik dat een deel van de ZZP'ers gewoon zelfstandigen of ondernemers zonder personeel zijn. Toen ik voor mezelf begon met mijn dat verhaal net van die glazenwasser en dat laddertje. Ja, toen was ik ook alleen. Ik had niet echt het idee dat ik een bedrijf aan het beginnen was. Maar ja, ik heb ook ooit mijn eerste medewerker in dienst genomen. Dus ja. Dus een deel van die ondernemers tel ik toch wel mee. Maar ze tellen in deze cijfers niet. Nee, oké. Okay. En waarom is het zo belangrijk dat deze groep goed wordt vertegenwoordigd, de MKB-groep? Nou, ik heb vandaag nog een stevig interview aan de Telegraaf gegeven. Omdat wij nog wel eens dreigen te vergeten dat die MKB-bedrijven precies de kurk zijn waar Nederland op drijft. 98% van alle bedrijven in Nederland zijn MKB-bedrijf. Ze zijn de grootste werkgever in Nederland in totaal. We leveren een groot aandeel in het bruto nationaal product, zoals dat dan zo mooi heet. Dus je zou kunnen zeggen dat zonder MKB Nederland gewoon niet verder komt. Ja, en men vergeet dat in die politieke arena nogal is. Hè. We hebben vaak horen veel verhalen over grote bedrijven, groot geld, grote graaiers. We horen vaak over de hele kleine bedrijven, die ook heel belangrijk zijn. Hè. Maar dan gaat het al vaak over de winkel in de straat. Maar die echte MKB-bedrijven, die elke dag zeg maar, produceren, maken, internationaal gaan. Ja, die vergeten we gewoon. Ja, maar gelukkig ben jij er. Ja, ik hoop dat dit helpt. Dit want helpt. Jouw eerste jaar zit er nu op als voorzitter van de MKB. Hoe kijk je terug op afgelopen jaar? Ja, ik riep net iets over dat konijnenhol. Hè. Die gebruik ik nogal eens. Nee, ik heb me vooral heel erg verbaasd. Maar ik moet ook eerlijk zeggen, ik ben ook wel onder de indruk hoor, van Den Haag. En niet dat ik vind dat ik daar nou zoveel verstand van moet krijgen. Ik probeer toch echt wel wat meer die ondernemer uit de regio te vertegenwoordigen. Maar Als ik zie hoe lastig het soms is in die politieke arena, en dan sta je er alleen nog maar naast. Mm-hmm. Wow, ik heb er respect voor gekregen. En ik begrijp iets beter hoe het werkt. En ik hoop dat ik nog iets effectiever kan zijn in het tweede jaar. Voor wie heb je respect? Voor de politici? Of? Ja, ik denk voor iedereen die zeg maar probeert om in die politieke arena dingen goed te doen. De ervaring is dat de meeste mensen doen dat ook omdat ze echt geloven in hun zaak. En soms moet je ze wel vertellen dat wat ze geloven niet klopt. Maar het zijn wel allemaal mensen die heel erg hard hun best doen. Ja, en die hart voor de zaak hebben inderdaad. We hebben een verzoekje van jou, dat is Passenger. Ja. Met Circles. Je bent groot fan van Passenger, hè? Of je zoon is, hoe zit dat ook alweer? Ja, nou, mijn zoon en ik, die hebben samen een beetje de hobby muziek. En dan vooral singer-songwriters. Hij is helemaal gek van Ed Sheeran. Maar Ed Sheeran heeft op een gegeven moment in Nederland Passenger geplukt. Hè, bij een van zijn eerste concerten. En vanaf dat moment is Passenger